Nou, goeie. Hoi. Wat ben je aan het doen? Wat ben je aan het doen? Ik ben aan het snoeien. Ja? Ja. Ken je nou nog wel? Waarom net? Je kunt ik rust snoeien. Ja. Alles is nog in rust. Oké. Dus dat is geen probleem. Nee. Maar en, je wen hier of is het... Nee, ik ben hier net. Oké. Maar ik heb je familie van de andere kant. En dan snoei ik de been van de andere kant even. Dat is wel heel aardig. Ja, tuurlijk. Zo, Ja. Dus dat moet het toch ik. Dan moet ik aardig van elkaar wezen, toch? Ja. Maar ben je al uit het werk? Ja. En je hebt altijd in de tuin werken? Ik heb een hoop nierenkleiding. 40 jaar heb ik erin werken, al Ja. langer. Dus ik verstaan dit vak. Oké. Doch je nog een protte dan van dit soort dingen? Of? Nou, dat is krijg wat op mijn paard komt. Hè. Het moet wel leuk blijven, zeg ik altijd. Ja. Het moet leuk blijven. Ja. Het moet net zo wezen dat ik er nachts wekker van word. Van denk, god, dat moet nog en dan moet nog in. Nee. Dan heb ik het net goed in. Nee. En jouw dochter het wel goed? Dat probeer ik. Dan denk je, in waarom wil hij die takken er nou al halen? Dit is een bepaalde prune soort en die jouw blom. Maar het houdt ik in dat hij wat iepen blijven moet, dus dat de zinnen erin komen kan. Hier ben je hem nou hier doet, dan hier hij uiteindelijk derde gedeelte hinnen groeien kan van de takken en derde gedeelte hinnen van de takken. En dan kist hem natuurlijk in een volle mooie vorm snoeien. Ja? Ja. Kom on, staan we op het. Ja? Keurig. Hier maakt je toch? Zo, en het is dat. Wanneer had nou de meesten en in ene en doorde die shot het net, maar we hebben ook winterhond. En het is er wanneer als dan ook deze takken, nou, sokkentakken. En die zet zo in de vaas, dan komt er weer, dan bloeien ze weer in een huis. Ah, het is een mooi vakje. Maar het is om een bepaalde vorm te hebben, muster ze noemen dan even uit. Want dat jost van boven nou net. Nou, zullen we ook die nog even de chef van die kant houden. Oh ja. Ja, dan moest als nou jaren vader tijd jongen is, kies dobbeltje met als je moet net alles opnemen. Ja. Maar als nou daar even jost, Ja. dan jost ook dat die been wel winter 2 takken uit. Ja. Nou, uiteindelijk is het nog niks, maar dan is er al volle iepen worden. Ja. En dat, wie vroeger rekent, van een oud collega van mij, en die praten dan hazes, zeun, zal je dan, zeun. Je moest erom denken, de wind moet er in de zomer wel door kunnen. Nou, ja. En daar had er uiteindelijk, heb ik heel vaak gedacht, dat draait het om. Ja. En toen misschien nog wel meer als vroeger. Ja. Omdat we meer huddewien hebben, vooral van de extremen. Ja? We kunnen wel een tuinprogramma met jou beginnen. Nee, dat...